In gans Limburg vingen we nog ongeveer 50 watermulens. Gunt voor wie er terug in de tijd, dan zijn het er natuurlijk nog veel meer. In het Krijtland draaien zo'n 100 jaar geleden meer dan 20 watermulens op de Guul, de Gulp en alle zeebeken. Op de Gulp vangen we 6 watermulens, waarvan er 4 in Gulpen gesitueerd worden. Daarvan is tegenwoordig niks meer terug te vingen. Als we vanuit Gulpen struim opwaarts gunt, dan vangen we in Gulpen zelf 3 watermulens. Allereerst wordt dat de Friensermule, gebouwd in 1872 en gesloopt in 1925. Waarschijnlijk gebruikt bij het looien van leer. Een angermule die bij het looien van leer gebruikt wordt de mule van Bloem, gebouwd rond 1870 en ook in 1925 gesloopt. Dan vangen we achter het huidige magazijn van de brouwerie de zogenaamde Veldmule, gebouwd in 1825 en gesloopt in 1929. De mule wordt gebruikt als moutmolen. Vanaf 1877 wordt de mule alleen nog maar gebruikt om het water naar de brouwerie te pompen. Tussen 1832 en 1853 lag bij het kasteel Neuburg een watermule, die deens deeg als graanmule. Rond 1853 wordt het graanmalen van de Neuburger mule verplaatst naar de oude grote papiermule. In Billinghuizen vingen we de Groenendaalsmule. Aanvankelijk behoorde deze mule tot het landgoed Groenendaal. Papa had het vroeger gekocht, toen lag het leeg. En daarna ben ik hier weer gegaan. Ja, de papa had hier vroeger dus eigenlijk vruchten gemalen, zeg maar. En dat was de bestemming was dat voor brood, zeg maar. Het water dat wordt zeg maar een kilometer of 500 meter terug wordt dat opgestuurd. En dan voor een bepaalde niveau te krijgen, zeg maar. En dan, dan ging de muilen erin als er genoeg druk op komt, zeg maar. Achterom, dat wordt heel natte grond. En de grond, dus des weer tot ze terug is, des hoger is het waterpeil. En daarna moesten ze zorgen dus dat er een soort bak komt, dat het water ook erin gestuurd wordt, zeg maar. En dan komen vanzelf dan hier bij de meulen terecht. En als ze gauw, dat kent ze nog zien bovenin, zo een klep. En als ze willen tot de draad stiller ging sturen, zeg maar, dan konden ze die klep open en toe doen. Konden ze regelen door het waterhoeveelheid, zeg maar. Dus als die plaat toe was, ging het water eroverheen en dan voelde het in die bek en dan begon het te drainen. Dus en als het niet was, dan als ze zeggen van laat de muil maar even stilstaan, dan deden ze die klep open en liep het water van tevoren al volle omleeg, zeg maar.
zeg maar, als het gedraind hij liep het water. Dus hij naar die brug toe en dan ging het vanzelf weer in de gulp terecht. Dus, en ja, als het te veel water wordt, maar dat is denk ik toch binnenuit, dan laten ze het aan de andere kant, over de echte gulp lopen, zeg maar. Van Billinghuizen gaan voor struimopwaarts en voorslennig vingen we dan de Broekmühle, waarvan de geschiedenis teruggaat tot voor de 18e eeuw. Oorspronkelijk was dit een graan- en oliemühle met een bovenslagrad en in 1906 wordt het waterrad vervangen door een turbine. We hebben deze molen gekocht in 1977, 78 en zijn noodzakelijkerwijs eerst begonnen met de restauratiewerkzaamheden, want je kon er zo niet in wonen. Het gebouw heeft natuurlijk altijd de functie gehad als molen, woonhuis, boerderij, strokerij, etc. En de meeste functies zijn nog steeds hetzelfde. Het is nog steeds een woonhuis, het is nog steeds boerderij. We wonen hier met 7 paarden. Energie maken we ook nog steeds, maar nu middels de zon, zowel elektriciteit als warm water. En ja, het is uniek wonen hier. Ik ga hier ook nooit meer vandaan. Ik kom uit Friesland, uit de buurt van Bad Legium en ben via Amsterdam en Nijmegen uiteindelijk in Zuid-Limburg terechtgekomen. En had nooit gedacht dat ik hier 37 jaar zou wonen, maar dat is nu wel een feit. De maalstenen die waren niet meer aanwezig toen wij in 78 hier kwamen, want die waren, ik meen te weten, in 74 of 75 verkocht naar de molen in Sippenaken. Buiten de gemeente om, toen was het ook al volgens mij een rijksmonument en dat is gewoon gebeurd. Helaas is dat zo, maar het is niet anders. Je ziet hier ook de gaten in het bakhuis van het dak, de gaten in de molendaken. Ja, dat was een probleem wat allereerst moest worden opgelost toen. Ik reed hier langs en er stond een bordje met de hand geschilderd te koop. En niemand wou het hebben. Want er stond bijna, ik meen, al 1,5 jaar te koop. En ik ben er 1 keer omheen gelopen en ik heb het gekocht. Het water stroomde er van boven in en van onderuit. De daken waren kapot. Het was klets en klets nat buiten. Er was geen verwarming. Ja, alle
toen ook al voorradige moderne voorzieningen, die ontbraken eigenlijk hier. Daar kwam het kort gezegd op neer. Het was zo dat die twee boerderijen die daar aan de overkant aan de Dorpsstraat en deze waren van één en dezelfde eigenaar. En de eigenaar waarvan familie Sangers deze boerderij pachtte, die wilde graag dat zij op die boerderij gingen wonen. En hij had kennelijk andere bedoeling met dit pand, maar raakte het kennelijk ook niet kwijt. Ik denk dat dat de werkelijke voorgeschiedenis is. Hier heb ik een bankje gemaakt. Dan kan ik alle rust hier naar de ijsvogel die hier nestelt en de grote gele kwikstaart kijken. De boeren kwamen hier een graan malen, men haalde hier water, want dat was ook niet onbelangrijk in de tijd dat er nog geen waterleiding was. En met de kermis in het dorp was het zelfs zo dat de molen dienst deed als energievoorziening om de verlichting in het dorp te laten branden.